Overdrijven van wat we zien. Wie zijn overtredingen verbergt, zal niet voorspoedig zijn, maar wie ze belijdt en nalaat, zal geliefd worden. Spreuken 28 vers 13. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Er is een gezegde, als je rijkdom wordt toevertrouwd, neemt het af, als je het nieuws toevertrouwt, neemt het toe, wat betekent dat er bij iedereen een slechte gewoonte bestaat, namelijk de neiging om het nieuws of de overgebrachte getuigenissen te overdrijven. Aan de andere kant, als er geld wordt uitgeleend, is er de neiging om het te verminderen, de meeste corrupte mensen doen dit bijvoorbeeld. Er is een neiging bij ons om de verhalen of getuigenissen die we uiten te overdrijven, wat een zonde is zoals blijkt uit de lezing van vandaag. Het is normaal dat mensen twijfelen of vermoeden dat wat we zeggen niet waar is, en dat ze ons niet langer vertrouwen. Als we dit onmiddellijk beseffen, laten we proberen het te elimineren. Kan dat? Niets is onmogelijk, Jezus, wij vertrouwen op Hem. Zijn ogen zijn op ons gericht. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de prachtige familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te vergezellen om de volgende lof over te brengen. Mijn ogen zijn op u gericht, mijn hele leven geef ik mij over aan u, leid mij naar uw plan, om uw koninkrijk uit te breiden, ik wil uw wil volgen, o Vader, ik wil u altijd een plezier doen. Er was een vrouw, van wie ik Keshaks las. Met andere woorden, hij bad, Heer, u weet dat ik graag verhalen overdrijf. Toen kwam de pastoor tussen beiden, zeg gewoon dat het een gewoonte is om te liegen, dan zult u er wel vanaf kunnen komen. De vrouw voelde zich erg schuldig en gaf haar fout toe in het bijzijn van de priester. Onze opvliegende aard noemen we gespannen zenuwen, leugens worden overdrijvingen genoemd, oneerlijkheid wordt goede zaken genoemd. Om dit te overwinnen moeten we het toegeven, het eerlijk vermelden en ons oprecht en heilig bekeren, Spreuken 28 vers 13. Er is nog een zonde in de vorm van nederigheid waarmee wordt gepronkt, die niet anders is dan arrogant zijn. Er kwam een man naar de tandarts voor onderzoek. Met mijn tong had ik het gevoel dat er een groot gat in mijn tanden zat, zei hij. De dokter onderzocht het toen en zei, het is maar een klein gaatje. Maar het voelt groot, toch? Vroeg hij. De tong overdrijft graag, antwoordde de dokter. We kunnen daar misschien om lachen, maar hebben we niet de neiging om te overdrijven wat we zeggen? De tong kan zelfs op grote dingen bogen, ook al is het een klein deel van het lichaam, Jacobus 3 vers 5. O God, vergeef ons als we deze tong misbruiken, amen. De inspiratie van vandaag, de werkelijkheid overdrijven is hetzelfde als liegen, zonde. Tertuju padamu, segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu, untuk membesarkan kerajaanmu. Ku mau mengikuti kehendak-Mu ya Bapa. Ku mau selalu menyenangkan hati-Mu. Mataku tertuju padamu, segenap hidupku ku serahkan padamu. Bimbing aku masuk rencanamu,
membantu